Wilgo Baren. Wensi, itechi manu so itechi. Na ya uma. Ana bidi fa kwina shwiti. Na faye boren. 15 januari 1946, 7 juli 2017. Theatermaker, regisseur, medeoprichter Alakondre Drong Ensemble. Wilgo F.J. Baren werd geboren te Jossiekreek in het district Saramacca. In 1965 werd hij militair, 1 jaar daarna politieman. In 1983 zette hij een punt achter zijn politiecarrière en ging zich wijden aan gemeenschapswerk en theaterproducties. Baren was een prominent lid van de organisatie voor gemeenschapswerk NAX. Hij regisseerde veel theaterproducties van deze organisatie en van nationale delegaties naar internationale culturele evenementen zoals Carifesta. In veel theaterproducties trad hij vaak zelf op als acteur. Samen met Henk John bedacht hij het Alakondre Drong Ensemble. Het samenspelen van drummers uit de verschillende culturen van Suriname. De Alakondre Drong is begonnen uitsluitend als muziekstuk. Baren maakte dat later tot een totale theaterproductie door toevoeging van zang en dans. Hij kreeg in 1992 de eremedaille in goud verbonden aan de ereorde van de Palm. In 1998 werd hij ridder in de ereorde van de Palm en in 2010 officier in de ereorde van de Gele Ster. In 2015 ontving hij de KUS Excellence Award. Hij werd met staatseer begraven op 18 juli 2017. Matogo barim dada wau dijime. Matogo barim dada wau dijime takim da chalino bao. Anamubaro kinkum lanto. Anamubaro kinkum lanto. Oh my gwe. Boy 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 boy. Boy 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 no wegwe. Anamubaro kinkulanto. Anamubaro kinkulanto do maigwe. Matogo barim dada wau dijime. Matogo barim dada wau dijime takim da chalino bao. Anamubaro kinkum lanto. Anamubaro kinkum lanto. Oh my gwe. Boy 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 boy. Boy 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 no wegwe. Anamubaro kinkum lanto. Anamubaro kinkum lanto. Do my gwe.